alweer bijna een beam. Ja, ik wil wel zeggen, ik zie wat, maar ik zie eigenlijk niks. Ja, het is wel jammer dat je echt helemaal niks ziet. Nee. Nee. Wat lenticularis, oké, interessant. Die wil je liever niet zien. Zo zien die eruit. Ja, zo zien die er van dichtbij uit. Ja, we kunnen alweer engine NTI's rustig aan gaan doen. Ja. Min 10, dus ja. Engine TI's is on. Check. Wil jij de flaps laten staan? Of op 15 of zo? Of gewoon helemaal ophalen? Ja, het hangt even vanaf hoe Ja. slecht, hoeveel. Ja, is goed. Ik doe wel idle reverse initieel, dus daar verwacht ik niks van opspattend. Ja. Ja, ik denk dat we hem gewoon kunnen ophalen, Volgens maar mij ook. dat is mijn verwachting. Ja, check. 105, I have new braking action. Yeah, sure, go ahead. For runway 19er, 48, 48 and 47. Oké. That's all copy, thank you. Terwijl 105. Nou, dat is eigenlijk considered medium to good. Ja. With outer brakes 3, that's sufficient. Check. Ah, ijs. Toch wel. Ja, Begint al op je ruit. ja precies. Ja. Het is alleen jammer dat we nog geen ILS ontvangst hebben. Die Nee. zijn geen idents. Nee, precies. Ook geen ontvangst, want de ghost pointers zijn er niet. Maar even Vindigian te houden. Flight level 100. Jo. De call is gegeven. Hartstikke mooi. Unable next altitude. Ja, ja. Dat gaat het goed. Zij vanwege de snelheid waarschijnlijk. Eet. Ja, ik denk ik pak heel even snel. Misschien moeten we even confirmeren of de ILS serviceable is. Maar ik denk het wel, maar Ja. omdat we nog steeds geen ident hebben. Ja. Ja, check. Oh, we zijn geklaard voor de ILS. Dus Ja, dat is wel waar. Ja, ja, ja. Misschien dat die bergkam ertussen ja, zit. misschien is dat. Dus we kunnen nog wel even wachten. Welke berg kan? Ik zie niks. Wil jij naar de Q&A's? De Transition 7, ja, we kunnen naar Ja? QNH. Approach checklist. Procyclist altimeters. Altimeters 963, 6760. Die heb ik ook, een procyclist compleet. Check.
Nou, dat ziet er goed uit. We Ja. kunnen naar 5-1. CP speed. Jo. Indy Alfa Romeo is identified. Oké. Nou, flaps 1. Flaps 1. Ik heb ook in die Alfa Romeo. Check. Free Mooi. speed. Nou, flaps 5 ook Flaps nog maar. 5. Nou, het ijs zie je een beetje wegsmelten op het warme raam. Ja. Wel, het raam is niet heel warm. Nou, doe maar keer down. Gear down. Dit zet geen zoden aan de dijk. We moeten nog een beetje stijl zijn. Ja. Die 30 knopen wind. Ja. 20 til, ja. Flaps 10 non-standards. Kennet. Ja. Nu naar 4, 5. Nou, dat houden we ook. 3, 8. Of 3, 9. Ja, 3, 8. Yes. 2500. Check. Nou, hij komt er nu wel mooi in. De cabine is gaan zitten. Dat is mooi. Ah, land in zicht. Yes. Nou, we kunnen de approach modus armen, dus dat Ja. doe ik. Voorlijk lightsloop armed. Check. En ook Elna voor de mist approach. Joep. En En CP speed capture. voor lightsloop. Zet ik hier 7-0 in. Check. Zo'n flinke ijskap. Ja. ...22 til, flaps 15. 15. ...105, we're established 9.5 miles, runway 19. 105, wind 330, 9 knots, runway 19, clear to land. Let's copy, runway 19, clear to land, 105. Even kijken, 170, hè? Ja, dus dat kan wel. Nou, flaps 25. 25. Gewoon rustig configureren. Ja. Dat was het dan. Ja. Maar het valt mee qua wind, zeg maar. Klopt, ja. Gelukkig. Ja. Hij zwakt nog iets aan. 2500. En flaps 40. Flaps. 40. Nou, ja, kijk, het wordt wel steeds iets beter. Bijna. Nou, de landing checklist. Landing checklist. Engine start switches. Continuous. Speed brake. These arms. Landing gear. Down. De flaps. 40 with the green lights. Landing checklist complete. Ja. Hij zou een beetje zo moeten liggen van ons. Ja. Wind check 340 at 7 knots. Mooi. Thank you. Ja, Runway runway inside. Althans, ik zie een zwart streep waar ik denk, nou, Ja. I feel comfortable for that. Ja. Ja, check. Er zit nog net één naast die wolkje voor, denk ik. Die grijze Dit? zit. Ja. Ja. Papi inside. Check. Nou. Oh nee, dat is geen wolk, dat is een meer. Disregard. Going manual. Check. Zo ontstaan die whiteouts ook. Ja. Ja, absoluut.
Flight director. Yes. 1000. 7 voet. Yes, stabilized and checked. Approaching minimums. Threshold. Check. Ga ietsjes van de localizer af. Minimums. Continue. Dan gaan we met touchdown zo. Yep. Tail. Zie je van Check. niks. Check. 500. Cleared. Check. And landing. Check. One 100. 50. 40. 30. 20. 10. Speedback snel. Jo. Het is Reverse glad. normal. Ja. Het is wel glad, voelde ik. Check. Ah. 16 knots. Check, manual For the braking. practice, sir. Nou, de baan is eigenlijk schoon. 105, make 180, backtrack 19 and make it to your left. Departing. Roger, we'll do make a 180, vacate 19 to the left, 105. Ja, dan ga ik iets naar rechts. Nog het. Ja. Voor mij mag je de flaps ophalen hoor. Ja. Ja. Check. Oh, nou, dat is wel heel krap die bocht. Ze hadden ook niet verder schoongemaakt. Wij draaien net op Nee. dat punt. Ja. Nou, cool. Nice. We're in. Ja, ik weet dat het officieel natuurlijk flaps in bij vacating de runway is, maar Ja, hij is vies hè. het is Ja. nu vies, dus Weet ophalen, ja. ja. Nou, Nou, ziet er leuk uit. Ik denk dat is wel precies die bewolking die in dat... ja. En dan zie je rechts Vallei. daar zeg maar die soort sneeuw bij Ja. en dan eigenlijk links ook. Maar ja. ja. Bon, even kijken. Wij mochten de apron op, maar er is verder weinig guidance, dus Precies. we horen het wel. Ja. We kunnen even een sneeuwgevechtje doen. Goed plan. We zijn toch te vroeg. Ja, we hebben tijd zat. Zou jij de APU een slinger zeker. willen hebben? 40, 43. Ja, ik ga geen motoren uitdoen als je het niet erg Nee, vindt. toch? Nee. Check. Nou, lights mogen in principe allemaal uit, ja. Propies laat ik aan. Die laat ik aan. Iets naar links en dan naar rechts, denk ik. Want hij wil ons zo hebben. denk ik. Ja. Ja, rechtsop. Oh, rechtdoor, ja. Ah, komt hij met 90 graden, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Wel handig op deze gladde Ja. aprons. Nou, kom op met je. Ja. Hij is wel relaxed.
Oh, ground power zelfs. Ja, stond erin ja. Maar daar zijn ze niet zo snel mee. Park brake set. Check. Cabin crew disarm slides. En jetwijs is uit. 3 minuten. Ja, de CPU mag op wat mij betreft. Number 1 en 2. Check. We hebben chockies, maar ik hou hem lekker op de brakes. Ja, check. Laat ze maar vastvriezen. Ja, precies. Nou, het zal wel meevallen. Nice. Wat is dat voor hoge trap? Ze dachten dat we met de triple kwamen. Ja. Hey. Hi met Petra. Hey, Petra. Flight disarmed to cross-checked and yours. Flight disarmed en cross-checked. Dankjewel. Goed zo. Nou, ground power is available. Joe. Hey guys, we zijn er. Joe, flight disarmed. Ongelooflijk, hè? Ja, hartstikke mooi. Komt Goed ie. zo. Doep. Cabin crew doors may be opened.